Bij Tattoo Shop Parabola in Vlissingen wordt eerst de tekening gemaakt. Deze zeeuwmeermin is voor het onderbeen van Abby van Gelder. De tekening wordt op de juiste plek geprint en dan gaat de inkt erin. Voor Abby is het niet de eerste tattoo zoals je ziet, maar wel de eerste Zeeuwse. En waarom juist deze? Ik ben natuurlijk een Zeeuws meisje, dus ik wilde iets van de Zeeuwse achtergrond weer terug laten komen op mijn lichaam. Ik hou van tatoeages en zeemerminnen vind ik echt prachtig. Doet het pijn? Klein beetje. Ik zeg het inkleuren zo meteen, dat is iets meer dit werk, maar het valt echt reuze mee. Tatoeëerder Maarten is bijna klaar met de contouren. Nu ga ik verder met de schubben. Die ga ik volledig zwart doen. Daar komt dan een groene schaduw over. En dan voor de rest komt daar een beetje huidskleur in met bruin, een beetje rood. En dan dat die zo meer tot leven komt. Het eindresultaat liet nog even op zich wachten, maar zo is het geworden.